Ik schommel op de tafel en kriebel aan mijn neus. Ik kan niet blijven zitten, ik schuif al op mijn stoel. De zenuwen, oh wat een wild gevoel. Oké. Ja, goed. Nou.
De winnaar van de aanmoedigingsprijs was onze jonge koor Cantarella. Ze hebben de hoogste punten gekregen, maar iedere koor had hun eigen sterktes. Hè? Maar de koor met de meeste punten en de winnaar voor vandaag is Jeugdkoor Cantarella.